Mijn leefspreuk is don't worry, be happy. Ik ben Rutilio en ik ben 17 jaar. Mijn school is ROC op Maart en ik doe MBO 1 en ik wil doorstromen naar niveau 2 beveiliging. Heel veel mensen vinden dat beatbox voor mij een talent is, maar ik vind dat een hele gewoonte voor mezelf. Mijn motivatie is voor mijn leven genieten en een goede baan zoeken. Mijn karaktereigenschap. Ik ben een persoon die niet van stil zit te houden. Ik wil graag heel veel dingen leren en ik ben leergierig. Mijn mentaliteit is dat ik hard wil werken en goede prestaties leveren. Mijn opvoeding is, mijn ouders komen uit Suriname. Ik heb 3 broers, 4 zussen en ik nog met mijn beveiliging. Mijn meerwaarde voor uw organisatie is dat ik alle opdrachten altijd uitvoer. Mijn motto is don't worry, be happy.